Hallo mensen en super kijken naar een gloednieuwe video op mijn kanaal. Ik ben vandaag met Pamuk. Kijk even. Kijk even. Hey. Oké, maar vandaag gaan we met Pamuk spelen. Dus ik zie jullie straks als hij wakker is. Oké, mensen, hij is wakker. Kijk. Hij duurde wel lang, maar oké. Nu, kom. Kom. Kijk waar hij nu zit. Kom. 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 Oh, hij is hier. Ik kan hem net niet zien. Kom. Au. Nee, dat is mijn hand. Kijk hem hier. Hoi. Doe jij hier? Pamuk. Kom. Niet op de camera springen, alleen op mijn hand, hè. Oké, hij wil niet. Hi. Kijk naar de camera. Psst. Kijk naar de camera. Hey. Maar mensen, ik heb een bal meegenomen. En zodat ik in pyjama zit. Maar het is ochtend. Het is 1 uur. Ja, tuurlijk. Hier heb ik mijn bal. En ja. Ik heb ooit een video gemaakt. Ik kon hem niet uploaden. En dat was voetballen geen fout. Dus ik schoot echt zo. En toen schoot ik tegen deze tv aan. Hij viel bijna. Gelukkig had ik hem nog. Maar hij kon niet uploaden omdat hij kon niet uploaden. Toen was ik te boos of zo. En toen had ik het programma verwijderd. Dus sorry daarvoor. Dus ja, sorry daarvoor. Maar jullie zien straks even die muur. Oké, nu zien jullie deze muur. En ik ga daar proberen tegenaan te schoppen. En dan via dit. Kijk, ik ga hier schoppen. En dan ga ik proberen om hier te laten landen. Gaat best wel moeilijk worden, maar ja. Ja. 1. Dat is 1. En nu 2. 2 is via dit op deze tafel. Je kunt hem net niet zien, denk ik. Net niet, want ik zet hem op de tafel, want anders is het beter. Dus we gaan het proberen. Jullie kunnen wel de bal zien. Dus dan weten jullie het. Ik zie hij blijft staan. Hij zit op de tafel dus. Oeh, bijna. Nog 1 keer. Dit is best wel moeilijk hoor. Als jullie denken. Jullie denken zeker, oh het is makkelijk. Hij is gewoon slecht. Het is best wel moeilijk. Probeer het maar zelf te doen. Lukt het nooit. Misschien wel ooit als je echt goed bent. Maar ik ben ook goed. Maar ja, oké, jullie snappen wat ik bedoel. Oké, ik heb denk ik een nieuwe tactiek. Want ik zag net, hij ging net bijna zo hier. Dus je moet hoog schieten. Dat is de tactiek. Op het randje. Nee, echt op de randje. Oké, ik ga even nog een keer proberen. Dit is echt moeilijk, man. Oeh, hij is echt precies op het randje. Het is dit. Over hier. Nee. Oké, ik zie jullie wel straks als ik hem heb gedaan. Oké, mensen, ik heb het gedaan. Ik schoot echt helemaal hier. En toen ging hij via de rand hierop. Dus we hebben geluk. Dit keer. Maar de volgende challenge zien jullie nu. En de volgende challenge is, dat is dit. Pak even de bal, kijk. Ik ga hem zo er tegenaan zitten. En dan proberen we hierop te landen. Vanaf die nu op de tafel. Dit is alweer hetzelfde, alleen dan wat anders. Dus ga proberen. Oef. Nog 1 keer hopelijk. Even kijken hoor. Oeh, dat was echt... kak. Dat was echt bijna. Ik ga nog een keer schieten. Oeh, bijna. Nog een keer.
Die was helemaal scheef. Dat was niks. Nog een keer. Dit keer moet ik hem raken. Oeh. Wacht. Oh, bijna bij mijn kat. Om jullie dat maar te zien. Ja, oké. Hij ging zo en zo. Nee. Ik deed niks. Mensen, hopelijk hebben jullie genoten van deze aflevering. Die kennis kon hebben niet. Ik heb even per ongeluk bijna die vaas gebroken. Bijna. Ja, het was een stukje. Dus voetballen, je gaat fout. Doei.